dan krijg ik mijn cadeau. Kost maar zo en dan laat ik mijn ton vliegen. En dan geef je George voort en dan is die complete wenning. Dit is houtskeletbouw, HSB, houtskeletbouw. En ja, dit is in principe de prefab, dat de meeste als prefab-bouw. Het wordt in de fabriek wordt het in elkaar zetten, wordt het helemaal voorbereid natuurlijk, de tekenaar en het hele spul. En maken, kun je maar de vraag waar je nou aan, wat los het en dan beginnen we te bouwen. En verveelt die nog nooit, hè, Bobbie? Want ja, die man beneden op een vlier, die kan maar ook praten, maar... nee, dat valt heus wel mooi. Ik heb mijn aanleiding hierboven al, ik heb een radio bij me, ik ben radiocentamateur, ik heb er nog een communicatiemiddel naast me staan. Nou, dus als ik verlegen aan een praatje zit, dat valt er mooi. Dan wordt een steek de kop wat dat ruiten. Je hebt het tempo er maar aardig in. Ja, het is een dag, een dikke dag ongeveer. Soms hoor ik krijg hoe ik hier dan zal ik al wat. Ik zou thuis boer worden. En toen, ik denk nou boer, dat is mijn ding net. Ik heb eerst lammerskwal die in het voortgezet. Toen was ik 18 en toen zei ze van, nou Reitse, wat was het waan? Ik denk, nou ik zag het net zitten net. We hier in een Lietsepleers, 30 hectare. En het waren heel tom alken. Ik zei, dan moeten we het uitbreiden. Ik zei, een stal, het hele spul. Ik ben er genoeg boer ervoor. Ik kan me voorstellen, de eerste keer dat ze de hechten in moesten om dit werk te doen. Ja. Dat is wel even wennen, hoor, net. Dat vind me nooit wennen. Wie squallen, wie dat in aanbrengen. En dat wie een verste kraan, en denk ik 50 meter hoog. Nou, ik heb 2 dagen les van mijn kont ongeveer. Ja. Ja, absoluut. Maar nee, dat went. Dat is gewoon zijn. En elke kraan is weer oors en elke kraan reageert weer oors weer. Dit type kraan, dit is een spieringkraan. Dit draait ontzettend snel, maar hij is ook heel stabiel. En het is een heel gebruiksvriendelijke kraan eigenlijk. Zo. Het draait gewoon heel mooi. De kleine details die zijn gewoon in de kerststal heel belangrijk. Hè? Tenminste, als het werkt. Nou ja, het groepje wat erin staat, ja, dat is meer dan 100 jaar oud. Deze is gemaakt van geperste papier, hele fijne papier-maché. Waar komt jouw liefde van Christian Waai? Mijn interesse voor de kerkelijke kunst in zijn algemeenheid. Omdat die beelden stralen gewoon iets uit. Hè? Dat intrigeert mij eigenlijk. En wat mij in kerststallen natuurlijk aantrekt is de grote verscheidenheid. En dan die invloed van die eigen volkskunst op dat hele gebeuren. Dus ik heb al die culturen geprobeerd bij elkaar te brengen. Ben je het kerks opvoeden? Nee, helemaal niet. Ik kom uit een van de roodste dorpen van Nederland, denk ik, uit Noordwolde. En wij zijn helemaal niet met de kerk grootgebracht. Maar daarom kun je nog wel een liefde voor die kunst hebben. Hier worden ze allemaal geboren, de stallen eromheen. Ik ben hier bezig met een Napolitaanse stal. En dan hier nog een stijlkribbe, een soort ruïne. Ik ben hier nog bezig met zo'n heel klein herderswagentje. Die herders namen een soort woonwagentje mee naar het veld. Die ben ik nu nog aan het bouwen. Je bent een echte prutser. Ja, ja, kun je wel zeggen. Maar wat jou de voldoening?
dat je iets creëert dat je andere mensen kunt laten zien. En als ze het dan mooi vinden, dan is het mooi meegenomen. Hè? Het probleem zal worden, waar moeten ze straks naartoe? Hè? Ik heb ook niet het even geleefd, dus, maar ik ga mijn kinderen ook niet met 350 kerstroepen opzadelen. Ja, maar goed, daar moeten we nog over nadenken.